Ik heb heel lang erg geleden onder die verbrokkeldheid. Hè? Dat ik dacht van, als ik dit doe, dan kan ik dat niet goed doen. Ja, omdat je drie dingen doet en denkt van, maar wat doe ik dan? Of wat ga ik doen? Of hoe ga ik het toepassen? Ja, en waar leg ik de prioriteit? En altijd schuldig voelen als je met het een bezig bent, dat je het andere niet doet en zo. Ja, je schuldig voelen en tegenover wie of wat? Of nou ja, tegenover jezelf. Want ik doe niks met dat talent. Ja, met dit boek, Contrapunt, heb ik het gevoel van, nou, dan komt het allemaal samen. Ja, want dat ik zo trouw die Goldberg heb je zitten instuderen, dat had gewoon een functie voor dat schrijven. Daardoor is dat boek beter geworden. Dus het had met elkaar te maken. Het zat elkaar niet meer in de weg. En dat heb ik heel bevredigend gevonden. Ja, dat herken ik ook heel erg. Vroeger, als ik dan een dag, zeg maar, minder dan 2 uur studeerde, dan voelde ik me inderdaad schuldig. Ja. Dacht ik, jezus, dan moet ik morgen extra veel studeren. Ja, en inderdaad, de vraag schuldig tegenover wat dan? Ja. Dat je dan je talent niet goed... Ja, dat is inderdaad wat er dan toch wel... Ja, of dat je stom doet voor het leerproces. Dat is nou eigenlijk, geloof ik, het enige nadeel van zo'n muziekopleiding. Dat je zo'n probleem krijgt met het schuldgevoel over bijvoorbeeld je sociale leven. Hè, als je een avond in de kroeg gaat hangen, dan weet je de volgende dag is eigenlijk wat studeren betreft verloren. En daar moet je ook dan aan denken. Verder is het een heerlijke opleiding. Maar dat aspect, dat is, heb ik wel eens vervelend gevonden. Ja, jij bent ook de enige die daarover gaat. Hè? Je moet echt zelf maar zorgen dat je die week daarna of die maand daarna dat stuk wat je moet spelen, moet je dan kunnen spelen. Dan gaan ze om optimale toewijding en discipline. Ja, discipline, dat is inderdaad... Ja, dan weet ik, heb ik een avond vrij, kan ik lekker studeren. En dan weet ik, als ik nu die halve fles port leeg drink, dan gebeurt dat niet, dat studeren. Dus dat zijn keuzes waar je helemaal zelf over gaat. Ja. En wat kies je meestal? Of verschilt dat? Ik kies meestal dan voor een klein glaasje port. En dan alsnog spelen.